Heel fijn om hier te zijn, want Nederland en het Caribisch deel van het Koninkrijk zijn al ongelooflijk lang met elkaar verbonden en vandaag spreekt u daarover. We delen ongeveer al 400 jaar een verleden. Maar we delen ook een toekomst die we samen willen vormgeven en natuurlijk ook een toekomst waarin we willen dat de thema's van gelijkwaardigheid en wederkerigheid, dat die de kernthema's zijn van die toekomst. Als het dan gaat over dat verleden, dan is het natuurlijk helder dat de geschiedenis die onze relaties vormen, dat die van ongelooflijk belang zijn. Die geschiedenis van kolonialisme, de geschiedenis van slavernij, zijn schandvlekken die diepe sporen hebben nagelaten. En niet voor niets ook adviseert de dialooggroep voor het slavernijverleden, waarin ook veel vertegenwoordigers zaten vanuit het Caribisch gebied van het Koninkrijk, dat we moeten overgaan tot erkenning, excuses en herstel. En tijdens de bezoeken die ik in de afgelopen tijd heb gemaakt aan de eilanden, ook samen met de minister van Binnenlandse Zaken, maar nog heel recent ook op Curaçao, waarin ik gesproken heb over dit onderwerp met vertegenwoordigers van alle 6 eilanden, heb ik gemerkt hoe belangrijk dat onderwerp nog is. Ik heb gezien hoe, en gehoord en gevoeld vooral ook hoe diep de wonden nog zijn. Er zijn ongelooflijk openhartige verhalen met mij gedeeld onder de Wayaka-boom in de tuin van het Curaçao's museum. En al die verhalen hebben mij ontzettend geraakt. En het is dus ook heel erg belangrijk dat we in de komende tijd die erkenning en herkenning van die misdaad tegen de menselijkheid, dat we die op een belangrijk voetstuk zetten. En dat het belang is dat we daar ook met elkaar samen over gaan nadenken. Over wat we moeten doen om weer samen te komen, om te komen tot verzoening. En begin dit jaar nam ik het boek Ongemak in ontvangst over de relatie tussen de Caribische eilanden en Nederland. En ik weet dat Wouter Veenendaal ook tijdens deze conferentie zal spreken. Maar die 2 auteurs, dus Wouter en Gert Oost-Indië, beschrijven daarin ook vooral wat nou die relatie is tussen Europees Nederland en hoe ongelooflijk weinig kennis we over elkaar hebben. Vooral hoe weinig kennis Nederlanders hebben en hoe pijnlijk dat ook vaak is voor mensen op de eilanden om te zien dat er toch elke keer weer sprake wordt van een soort van een gevoel van dominantie of misschien ook nog wel echte dominantie en dat dat gebrek aan kennis vaak een bron is van teleurstelling. Vanuit mijn rol als staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties vind ik het ontzettend belangrijk dat we gaan bouwen aan een betere verstandhouding tussen hier, Nederland, en de Caribische delen van het Koninkrijk. Want weliswaar worden we gescheiden door ongelooflijk veel kilometers water. We hebben andere klimaten, verschillende culturen, spreken ook verschillende talen. Maar al die verschillen maken niet alleen ons zwak, maar vooral ons krachtig. Ze mogen een gelijkwaardige samenwerking niet in de weg staan. En die samenwerking is dus ook ongelooflijk belangrijk. En dat we die relatie die we moeten hebben gelijkwaardig noemen, zoals we ook hebben opgeschreven in ons coalitieakkoord, betekent natuurlijk ook dat dat ook echt moet zijn. Want ik besef me heel goed dat die gelijkwaardigheid nog altijd niet zo wordt ervaren en niet gevoeld. Zeker niet door iedereen. En wat er dan zo ontzettend belangrijk is in de komende tijd, is natuurlijk dat we niet alleen maar praten over die staatkundige verhoudingen, die ook vandaag en morgen bij u op de agenda staan, maar dat het ook gaat over de inhoud. Over het aanpakken van armoede, over het zorgen dat er goed onderwijs is, over het zorgen dat duurzame ontwikkeling mogelijk is van de economie, maar zeker ook een feitelijke duurzame ontwikkeling in de zorg voor het milieu, de leefomgeving. Een behoud van de schoonheid van alle eilanden, die niet alleen maar in zichzelf natuurlijk een waarde hebben. Natuur heeft een belangrijke waarde, maar die ook een economische waarde vertegenwoordigen. En ik vind het dus ook ontzettend belangrijk om in de komende tijd met elkaar afspraken te maken, samen te werken, ongemak te benoemen, aan de slag te gaan, te zorgen dat we ook steeds elkaar weer bij de hand pakken, ook als we elkaar dreigen te verliezen, om daarmee te zorgen dat we op de 6 eilanden als onderdeel van het Koninkrijk van Nederland kunnen zorgen voor een ontwikkeling die niet alleen maar goed is voor de regeringen en de politiek, maar in de eerste plaats en in de laatste plaats voor de mensen die er wonen.